Nou, hier is gebeurd. Wat is hier gebeurd? Hier is dus poesdeer in. En hoe lang is dat, Lien? Dat is precies 2 weken alleen. Juppe Diek. Ja. Onder de auto. Op een meisje. Dat is eigenlijk helemaal net zo'n mooi verhaal. Nee, dat wie ik heel treurig. Want hoe oud wiet beestje? Een aardig jonge poes nog. Sneur ze, toen de kjelm naar de sneur de jongens. En toen hadden we al eer gepiep uit het strieën wij komen, of gemiauw. Dat we daar achter in het strieën. En dat weer een paar dagen later of zo? Dat weer 3 dagen later, ja. En toen vond je 2 jonge katjes. En dat ben dan heel waarschijnlijk jonge katjes west van de poes die daarin is? Ja, want die zagen al hongerig uit. En het mooiste weer, sneus. Toen weer de wekker miauw. Toen kwam een anjen, kwam hier uit strieën wij. En toen houdt het nog net op, de menje moos nog een keer te waar. Dus we hadden in totaal 4 jonge katjes. Zoals die lijn daar. Die hoorden hij waarschijnlijk al tussen zitten, dus die heb ik toen niet beginnen te jongen. En wat gaan nu uiteindelijk die maar die katjes? Mijn beide dochters die hebben ze aan het fles dienen. En hoe gaat dat? Dat gaat hartstikke goed. Twee zwarte. Die Anke Jan is en een van deze 2, want deze 2 kunnen echt het uit elkaar houden. En toen kwam er op een les ik nog een zwarte bij. En toen die tijd daarna kwamen deze 2 witte bij. Maar hoe gaat het met de katjes nou dan? Maar best nog wel goed. Denk je dat ze het herliet? Ik weet net zeker, maar ken ik net. Ja, ik vind het wel leuk om jonge poesjes te hebben, maar soms is het wel een beetje vol. Want eerst hierden we de 2, maar toen dachten we dat lukt vast wel. En dan toen kregen we de 3 en toen kregen we de 5. Hey, goedemorgen Jeltje. Hallo. Annie, hallo. Hallo. Goedemorgen. Wie is dat, Sofie? Ja. 1, 2. Goedemorgen, Johnny. Hey. Hey. Hi, Johnny. Ja. Ik ben Akke de Boer. Ik ben taxirieder van de Bles en ik ried alle dagen op een taxi. We zijn nu onderwijs naar de Stiepen. Dat is een soort dagbesteding voor mijn klanten nou. En deze rit die maak ik 5 dagen in de week. 2 keer op de dag. En het is een heel leuke groep met mensen. Wanneer ook? Ja, je laatst naar op vakantie geweest, ja. Ja. En ik ga altijd de tekenen maken voor Akke. Heb jij een tekening gemaakt voor Akke? Ja. Het nou? is dus een mooie tekening van die man. Jazeker, ja. Toen ik weer kwam van vakantie, toen kreeg ik een hele mooie tekening van hem. Ja. Het zijn kwetsbare mensen en
dan is het wel belangrijk dat er eigenlijk altijd dezelfde chauffeur komt. Want als er eens een oor is, dan kunnen die mensen gewoon echt helemaal uit hun dwaan wezen en uit hun ritme. Hier is het zeertal, is dit hier al dus te wachten. Oké. Heeft er wat zin in? Mooi. Nou. Dit ik hier naar binnen. Nou, dan geven we je op naar de stiepen. Want ik denk dat ze daar al maar smart op je zitten te wachten. Hier is het al. Mooi. Oké. Nou, de mensen die ik straks op heli, die gaan naar de Marne. En daar moeten ze dan, daar gaan ze dan werken. Zeg maar een soorten van sociale werkplaats. Goedemorgen. Goedemorgen. Hey, en hoe is het om in de taxi te zitten? Wel leuk. En wat viest van Okke? Leuk. Het is een leuke taxichauffeur. Ja, hij lacht veel en hij rijdt goed. Dus. Yes. Als het een zagrijnig is dit net leuk. Voor ons net, maar voor hem misschien ik net, want dan reageren wij ik weer anders. Ze zijn altijd eerlijk. En ik wil dat eigenlijk alle mensen zo eerlijk zijn. Want als ze het leuk vinden, dan zeggen ze dat ik gewoon. En dan ben ze er heel ja, weer blij van. Ja. Heeft een mooi vak? Ja, prachtig vak. Kom maar, jongen. Hey, tot vanmiddag, hè? Tot vanmiddag, Okke. Hey, tot vanmiddag. Tot vanmiddag.